Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met de uitspraak in het kort geding van de overheid tegen ABFO. Er is vanochtend door de rechtbank bepaald dat de staking moet worden opgeheven. Waar gaat het over? ABFO-medewerkers zijn sinds vorige week in een werkonderbreking omdat ze vinden dat hun werkomstandigheden niet hygiënisch zijn in het WTC. Er zijn daarna verschillende aanpassingen geweest en volgens de minister van Financiën, Javier Silvania, moeten ze weer aan het werk. Want elke dag dat de belastingmensen niet werken, betekent een dag dat er geen geld in het laadje van de overheid komt. De ABFO vindt dat ze het recht hebben om te manifesteren, om te laten weten dat de arbeidsomstandigheden niet goed zijn. Daarover was gisteren een kort geding en vanochtend om 10 uur heeft het gerecht bepaald dat de ABFO binnen 24 uur na betekening, dus vanaf nu 24 uur van het vonnis, de collectieve actie moet staken en gestaakt moet houden. Ze moeten haar leden via de radio en televisie oproepen om hun werkzaamheden per direct te hervatten volgens het geldende dienstrooster. Een duidelijke uitspraak dus van de rechter in dit kort geding. Onderwijs moet vooruit, niet terug naar de LTS. Dat zei de minister van Onderwijs, Sitré van Heijdorren. Hij liet weten gisteren tijdens een vergadering in het parlement dat er veel mis is met ons onderwijs. Dat er heel lang geen grote veranderingen zijn doorgevoerd. Het is alleen maar minder geworden eigenlijk. Dat zijn de woorden van de minister van Onderwijs. Maar mensen moeten nu niet denken dat we terug moeten gaan, bijvoorbeeld naar de situatie van de LTS. Er is een vakschool, die wordt verder uitgebreid. We moeten niet terug naar het oude systeem, maar vooruit gaan. Daar is in de afgelopen jaren te weinig aandacht aan besteed, zegt de minister. Maar het is wel de richting die we op moeten. Dan, de rechter geeft Chong geen gelijk. Dat is een uitspraak van de rechtbank gisteren in de zaak die Ramon Chong had aangespannen. Ramon Chong, politicus voor de PNP, werd in 2021, hoewel die kandidaat was voor zijn partij voor minister van Economische Ontwikkeling, zijn naam werd niet doorgegeven, omdat de formateur Chester Peterson zei van ja, Chong is meer dan 20 jaar geleden veroordeeld en daarom kan hij geen minister worden. Chong was het daar niet mee eens, is naar de rechtbank gegaan en die heeft nu laten weten dat inderdaad een veroordeling als oud-gedeputeerde wegens passieve ambtelijke omkoping een benoeming van kandidaat-minister in de weg staat. In die zin gaf de rechter Chong dus geen gelijk. De rechter benadrukte dat het uitgangspunt is dat politieke gezagsdragers van onbesproken gedrag zijn in het kader van de handhaving van het vertrouwen in de democratische rechtsstaat. Uitspraak roept vragen op, dat zegt Chong. Die heeft een advertentie geplaatst in de Extra vandaag, waarin hij aangeeft dat de uitspraak van de rechtbank vraagtekens bij hem oproept. Hoe kan het zijn dat een veroordeling, een voorwaardelijke veroordeling tot 2 maanden, meer dan 20 jaar geleden, hem nog steeds achtervolgt in de zin dat hij geen minister zou kunnen worden. Volgens hem is dat niet wat de letter van de wet heeft beoogd. Hij gaat nu het vonnis bestuderen en wil verder geen verklaringen afleggen, maar hij wil dus wel in een advertentie laten weten wat zijn reactie op de uitspraak van de rechter is. Hij vindt het vreemd. Politie arresteert 6 verdachten in zaak ontvoering. De politie heeft gisteren bekendgemaakt dat ze verschillende mensen hebben opgepakt in een zaak die speelde op 10 januari van dit jaar. Toen een ondernemer in Veres werd ontvoerd. Hij kwam relatief snel weer thuis, maar de politie heeft de zaak natuurlijk verder onderzocht. En dat leidde tot huiszoekingen bij 3 verschillende straten gisteren op Curaçao. De Edisonstraat, de Kaya Juffrouw Polita Dirks en de Kaya Merida. Daar zijn toen 4 mannen en 1 vrouw aangehouden. In Nederland is ook een man aangehouden, allemaal Curaçaoenaars. Bij die huiszoekingen werd drugs, cocaïnebolletjes, 2 wapens, contant geld en 3 illegaal op het eiland verblijvende Venezolanen aangehouden. Die zijn overgedragen naar de immigratiedienst. Maar in ieder geval is de politie weer een flinke stap verder in de oplossing van deze ontvoering. Commissie HNO klaar met vertrouwelijke gesprekken. Dat gaat allemaal over de enquêtecommissie van het Hospitaal Nobo Otrabanda. Parlementariërs hebben de afgelopen maanden veel gesprekken gevoerd. Het zijn vertrouwelijke gesprekken om een beeld te krijgen over de situatie
rond het ziekenhuis. Hoe kan het nou dat het ziekenhuis zoveel duurder is uitgevallen dan gepland? En ze gaan nu verder praten over de verkregen verhoren. Over de verkregen verhoren wordt geen informatie verstrekt. En nu volgen er dan openbare verhoren. En de statenleden hebben ook een training gehad over hoe ze het beste deze vragen kunnen stellen. Dan opnieuw oproep voor Mike Venema. Dat is een zaak die de stichting Peter R. de Vries, de foundation van Peter R. de Vries, goed in de gaten houdt. Mike Venema werd in 2018 vermist op Curaçao. In 2019 werd zijn lichaam aangetroffen in zijn pick-up aan de noordkant. Men weet niet wat er gebeurd is en daarom is er bijna een half jaar geleden een tip van €100.000 uitgeloofd voor degene die de gouden tip heeft. Dat leidt tot de veroordeling van de dader of daders. Die gouden tip is voor een half jaar afgegeven en dat eindigt eind deze maand. Dus mensen die nog iets weten worden opgeroepen door de foundation van Peter R. de Vries om alsnog te vertellen wat ze van de zaak weten. Even tijd voor een break, zijn we zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Curaçao. Voor de año 2016, nós tínhamos a planta de bloque de mais grande de Curaçao, 1.500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. Een delegatie van 15 leden van de Eerste Kamer heeft de afgelopen 10 dagen de eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk bezocht. Ze zijn naar alle eilanden geweest en ze sluiten het af op Curaçao. Op Curaçao is er een bezoek gebracht aan Defensie. Er is gesproken met de gouverneur en er is een overleg geweest met de Raad van Ministers. En dat gebeurde bij het Avila Beach Hotel. Nou, daar zijn niet de minste onderwerpen aan tafel besproken. Het ging onder meer over de herfinanciering van de COVID-leningen, de stand van zaken rond de oplossing voor de ENIA-problematiek, het saneringstraject ten behoeve van het Curaçao Medical Center, de sanctiewet en de afschaffing van de visumplicht voor personen van Dominicaanse afkomst. De Eerste Kamer die beoordeelt wetsvoorstellen in Nederland. Dus in die zin is het iets anders dan de Tweede Kamer, dat zeg maar het meer actieve parlement is. De Eerste Kamer houdt toezicht, maar het is goed dat ze op de hoogte zijn van al deze onderwerpen die zijn besproken. En minister-president Pik Pizas is ook blij dat er een goed gesprek heeft plaatsgevonden met deze delegatie. Dan gaan we naar iets heel anders. Het is een voorstelling die vrijdag wordt gehouden en die heet Boys Won't Be Boys. Het gaat over een theatrale happening met artiesten vanuit Curaçao en Nederland, waarin de diversiteit van mannelijkheid wordt verkend. Het is een grensverleggende theatervoorstelling waarbij diverse en complexe aard van mannelijkheid wordt verkend door middel van theater, dans, er wordt ook gesproken. Het is een hele eclectische voorstelling en om precies te weten wat het nu precies inhoudt, spraken we met de acteurs Pompado Z.R. Marta en Shahid Foncé. En er zijn nog veel meer acteurs, maar deze twee leggen uit wat we precies kunnen verwachten. Boys Won't Be Boys is een theatrale happening waar wij over het concept, het thema van mannelijkheid gaan spreken. Vanuit persoonlijke verhalen van mensen die hier wonen en mensen van Nederland. De meeste van ons van Curaçao die terugkomen om dit project door te trekken. En het gaat heel erg hebben over het onderzoek naar wat betekent man zijn in onze maatschappij. En niet de vormen die iedereen al jaren kent, maar ook meerdere vormen van mannelijkheid. Ja, klopt. We proberen de kwetsbaarheid van mannelijkheid
een ruimte te geven, een podium aan te bieden, zodat wij met elkaar kunnen hebben over het zoektocht naar het menselijkheid. Wat maakt ons mens, wat maakt ons man, wat betekenen die labels die we dragen. Ons doel is om de palet van mannelijkheid te verbreden en het geeft ook ruimte voor het onderzoek van alles wat eigenlijk ook buiten die kleine hokje van wat man is of wat man dient te zijn, te kunnen uitstappen. Ja, en vooral zeg maar tijdens het repetitieproces zijn artiesten vanuit Nederland en hier, die komen samen tijdens het proces van repeteren of samenkomst. En dan kunnen we ook daarin ook met elkaar in gesprek gaan. Mooi. Ja. Shahid Foncé, het wordt in Nederland al een tijd opgevoerd, nu op Curaçao. Denk je dat het verschillend is, de reacties van het publiek? Nou, we zijn ook op een andere locatie, een andere cultuur. Ja. Het mag verschillend zijn en dat is het mooie daarvan. Want ja, zo komen we samen. Ja, en dat zullen we ook wel zien tijdens de voorstelling. Maar ook na gesprek, zeg maar, aan het eind van de voorstelling is er een moment dat het publiek ook zeg maar, samen met de spelers in contact kunnen komen en ook daarover over hebben. Ja. En jullie staan er ook open voor wat voor reacties er ook komen? Ja. Ja, we zijn open voor alle soorten reacties. We proberen het zo breed mogelijk te maken dat we vanuit onze menselijkheid de gesprek gaan uitvoeren en daarbij hoort een bepaalde vorm van openheid, respect voor elkaars meningsverschillen, evenveel dat we onze gemeenschappelijke verwachtingen respecteren en accepteren en dat het vanuit het vieren van wat mannelijkheid is, dat we vanuit daar gaan vertrekken. Mooi. Waar is het en hoe laat en wanneer? Ja, het is aanstaande vrijdag, de 23 februari. Ja. En om 7 uur gaat de deuren open en om 7:30 start de show. En de show is, zeg maar de theatrale show, is bij Piso Zero. En Piso Zero is in Casa Moderna. Ja, en Casa Moderna zit in het hart van Punda. Kaartjes kosten 25 gulden en als u meer over de voorstelling wil weten, kunt u naar Facebook gaan, boyswon'tbeboys.nl of op Instagram boyswon'tbeboys volgen. Dan zie je ook het proces dat moet leiden tot de voorstelling van aanstaande vrijdag. Vanuit Curaçao doen onder meer Mario Kleinmoedig, Nifa Ansano en Rendel Rosalia mee aan de voorstelling. Dan gaan we naar een heel ander land. Dan gaan we naar Cuba, want die hebben bezoek gehad van de Russische minister van Buitenlandse Zaken, Sergei Lavrov. Rusland zit in een isolement vanwege de oorlog in Oekraïne, maar heeft nog landen zoals Cuba en ook Venezuela, waar ze graag gezien en welkom zijn. Het is al de 9e bezoek van de Russische minister van Buitenlandse Zaken aan Cuba. En hij heeft onder meer gesproken met de regering van Cuba. En daar heeft hij laten weten dat de sancties die Amerika heeft opgelegd aan Cuba veel te ver gaan, oneerlijk zijn, onmenselijk, teruggedraaid moeten worden. De sancties die zijn al sinds de jaren 50 geldig. Die zijn versterkt en verzwakt, maar er gelden nog steeds sancties van Amerika tegen Cuba. En Lavrov, de Russische minister van Buitenlandse Zaken, heeft in een bijna emotioneel betoog verteld hoe erg de sancties zijn voor de ontwikkeling van het bevriende land Cuba en dat er iets aan gedaan moet worden. Lavrov bezoekt, zoals bekend, daarna nog Venezuela en hij zal in Brazilië onder meer een bijeenkomst bijwonen van minister van Buitenlandse Zaken van de groep van 20, de zogenaamde G20 in Rio de Janeiro. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.